Welkom in Marta's atelier. Vandaag heb ik iets heel lekkers op het menu staan, namelijk dit taartje. Ik zal het tekenen en dan werk ik het af met aquarelpotlood. Dus laten we beginnen. Ik heb ondertussen op de foto een horizontale geplaatst en een verticale. Ik heb hier op mijn blad dezelfde afmetingen genomen als de foto en heb eveneens een horizontale en een verticale geplaatst. Voor beginnende tekenaars is dit echt een heel grote hulp om het onderwerp juist op het blad te plaatsen. De tekening staat nu op mijn blad. Hoe kan je daaraan beginnen? Wel, je kan bijvoorbeeld dit punt gaan bepalen, hoe ver dit ligt van het punt op deze verticale. Je kan dit schaaltje gaan bepalen hoe ver dit komt. Dus dit komt hier van achter het gebakje uit. Dan bepaal je dit punt ten opzichte van hier. Dus dit punt ten opzichte van hier. Dan kan je gaan zien van waar komt deze lijn uit. En dit komt van hier naar deze lijn toe. En zo kan je het de volledige tekening maken. Nu, wanneer je de tekening hebt gemaakt, dan kan je alsnog, als je dit wenst, een plastiekje nemen. En je neemt de tekening over op dit plastiekje met een gewone stift. En dan plaats je dit hier op je tekening. En dan kan je zien waar er eventueel nog fouten zitten of wat je moet gaan verbeteren. Eens je tekening op je blad papier, dan kan je beginnen met waterverfpotloden. Ik zal nu deze lijnen wat uitvegen, zodanig dat ze niet al te veel storen in de tekening. Ik kan natuurlijk ook opzetten met de waterverfpotloden, dat kan ook. Dat is misschien wel nog een beter idee. Nou. Dus ik kom zoveel mogelijk weg. Voilà. En nu ga ik bepalen welke kleuren ik nodig heb. En ik zal beginnen met de kers. Dus ik heb hier de potloden. Dit zijn allemaal roden. Wat kan ik nu doen? Ik kan gaan zoeken naar de juiste kleuren. Van wat ik denk nodig te hebben om die kers hier te kunnen schilderen. Dus ik heb hier mijn water.
Dus wat zijn dit voor kleuren? Dit is Imperial Purple. Dat is hier Geranium Lake. Dit is Crimson Lake. En dit is Magenta. Ik heb er dan nog eentje. Dus hiermee ga ik dus deze kers proberen weer te geven. Ik zal daar in eerste instantie een eerste kleurlaag opgeven. En ik zal de verschillende kleuren over elkaar heen brengen. Ik heb nu reeds bepaalde elementen ingetekend en wat schaduw gezet. Dit met Derwent Watercolor Chocolate en met rauwe sienna. Dus ik kan bijvoorbeeld deze volledige schaduwkant een tonale waarde geven. Vooraleer ik dan probeer dit hier suggestief weer te geven. Want volledig het juiste, ja, dat kan wel.
maar dit neemt dan wel heel veel tijd in beslag. Ik ga water gebruiken over hetgeen ik hier reeds heb opgezet.
Nu heb ik hier het papieren schoteltje ingetekend. Dus met dit grijs hier. Het is dus wel zo dat wanneer je met waterverf potloden werkt, eens het droog is, kan je het niet meer activeren. Wat je wel nog kan met gewone aquarelverf. Dus eens droog, dan blijft het zoals je het hebt ingeschilderd. Kan het niet meer veranderen.
heb nu een hele grote sprong gemaakt in de video. Nu, waarom doe ik dat? Omdat het anders een heel lange video zou worden. En dat is ook niet de bedoeling natuurlijk. Ik ben daar toch een paar uurtjes mee zoet geweest. En ik moet nog het een en ander verdonkeren. Dus bijvoorbeeld hier deze rand, die is donkerder. Dus ik ga hier weer met chocolate dit hier gaan donkerder maken. Dus want dit zit in schaduw. En alles wat in schaduw zit, wordt donkerder. Dus voor de chocolade heb ik 2 soorten bruin gebruikt. En dit is hier Copper Beach. Dus ik ga die moeten opnieuw scherpen. Is al heel fel gebruikt geweest. En dan heb je hier nog een donkerder bruin. Wat ik nu dus gebruik om de stukjes chocolade te gaan donker zetten. Nu, je hoeft natuurlijk niet alle stukjes exact te hebben zoals hier, want ja, dan zet je daar nog een stuk langer aan. Het kan natuurlijk, ja, als je dat graag doet, dan werk je bijna fotografisch. Er zijn mensen die dat inderdaad doen. Ziezo. En dan zie ik dat dit hier ook nog iets moet hebben. En je krijgt hier een reflectie van deze kers. Dus heb ik dit hier ook wat rood gemaakt. Maar dit heb je ook hier in dit schaaltje. Dus ik zal eveneens een klein beetje rood toevoegen. En dan zal ik nog eens met deze chocolate over dit rode gedeelte heen gaan, want het is tamelijk donker zoals je ziet. Dit is hier magenta.
En nu zal ik daarop Geranium Lake opbrengen. Nu, dat zijn namen van Derwent, dus als je een ander soort merk gebruikt dan Derwent, dan zullen die kleuren anders noemen natuurlijk. En dan kan ik daar nog eens overheen gaan met water. Oeps. Hier heb ik wat reflectie aangebracht van het schaaltje op het bord. Nu, deze achtergrond, deze heb ik gewoon ingekleurd met het chocolate. En ik ben daar niet meer met water overheen gegaan. En dit zal ik niet meer doen hier. Ik vind het goed hoe het nu staat, dus ga ik hier geen water meer overheen brengen. Dat is ook een keuze wat je kan maken. Of je brengt water op de aangebrachte kleur, of je kan gewoon het potlood gebruiken als kleurpotlood. Nu, aangezien het een waterpotlood is, is het misschien toch goed om het te gebruiken waarvoor het gemaakt is. Maar als je ziet, oké, eigenlijk is het niet nodig dat ik er met water overheen ga, doe het dan niet. Het hoeft niet, dus tekenen en schilderen is uiteindelijk heel individueel. Het is een eigen keuze van hoe ver ga je in een bepaalde tekening, in een bepaald schilderij. Ik ga zien of ik hier wat wit kan opbrengen, maar ik denk het niet. Alhoewel.
Misschien zal ik hier nog ietsje verdonkeren. En dit is nogmaals gunmetal. Het is een soort grijs. Dus hier zal ik het bij laten. Ziezo, beste mensen, dit was het voor deze video. Nu is het aan jullie. Koop misschien een mooi taartje, fotografeer het of teken naar werkelijkheid. En wanneer je klaar bent, na de inspanning komt de ontspanning en dan kan je het stilleventje heerlijk verorberen. En dat kan je niet met alle stilleventjes. Dank voor het kijken en tot in de volgende video. Dag!